super mooi dat er zoveel mensen zijn die toch hiervoor. Je geniet er echt van, hè? Ja, tuurlijk. Eigenlijk ben je 3 weken op sportjes en wil je je doelen zo op. Als het dan zondag is, dan je komt over. Ja, Rob, je zus wat ze los hebt gemaakt hier. Ja? Ja? Ja, wie vult ze die gronden? Ja, dit is natuurlijk super om 3 weken lang gefocust en proberen doelen te bereiken. Ik wist zelf ook niet wat ik van de Tour de France moest verwachten. Vooral als je pas een week voordien wordt toegevoegd in de definitieve selectie bij vakantieleid DCM. Ik heb geprobeerd het beste uit mezelf te halen en dat is redelijk gelukt. Als je dan zondag over de streep in Parijs komt, je rijdt vooraf de Alpe d'Huez op. Ik hoorde op voorhand al wat berichten van thuis dat er toch veel mensen zijn die de boel hebben gevolgd. En zelf ben je daar niet op de hoogte van, want je ziet geen enkel tv-programma of iets dergelijks, omdat je zit er wel middenin, maar je ziet niks. Als je dan de Alpe d'Huez oprijdt en je ziet dan al die Nederlanders die namen roepen, leuzen, zangkoren, dan krijg je ook kippenvel. Dus dat is fantastisch. En als ik dan zondag terugkom over de Mede in Parijs rijd en maandag Boksmeer rijd en ik zie dan al die wielerfans die op me afkomen, dan merk je wel wat dit los heeft gemaakt bij de wielervolgers. En als ik dan nu vandaag hier in Valkenburg aankom, dan liegt dat er niet om. En ik wil jullie daarom ook hartelijk bedanken. Okay. Rob, ik denk niet dat ik te veel zeg als ik zeg dat iedereen hier aanwezig en alle Valkenburgers die niet hier aanwezig hebben kunnen zijn, ontzettend trots op je zijn wat jij de afgelopen tijd gepresteerd hebt. Ik heb het dan niet alleen over de Tour de France, maar ook over de Dauphiné Libéré en het Nederlands kampioenschap en ook over de hele aanloop naar het punt in de carrière waar je nu aanbeland bent. Iedereen zal wel weten dat je niet zomaar profielrenner wordt. Daar heb je talent voor nodig. Iets wat bij jou al heel vroeg ontdekt werd. Maar bovenal ook een juiste discipline en mentaliteit. Om dit te bereiken heb je heel veel moeten laten en ontzettend hard moeten trainen. We zijn met z'n allen hier om eigenlijk te zeggen wie we hebben metgeleefd met zich, wie we wekenlang met zich zijn opgetrokken, wie we op het puntje van de stoel hebben gezeten en dan telkens weer dat gevoel van hey, door over de schouder van Veuclair. Wees dat manneke dit er gewoon zijn kansgenootse overheen kijkt. Dat is hoe ze op en verdullen me nog een toe verwarren. Dat merkten ze overal wat Stig met die prestatie, want die is gewoon geweldig, voor anderen mag betekenen. En ik denk dat dat iets geweldigs is als ze dat beseft, wie ze zelf net ook zag, die zit in de koers en ik kreeg ze daar weinig van met wat in de koers heen gebeurt. Maar geloof me dat ze hier in het zuiden heel goed teweeg gebracht hebben en niet alleen in het zuiden. Tour de France, Tour de France, Tour de France. Daar fietst nu een sensatie. Robbie Ruijf, Robbie Ruijf, Robbie Ruijf. Een echte